op de website ngn.dnsschool.org. Dat is een kopie van www.dnsschool.org. Alleen die heeft een extra menuutje, namelijk infrastructure. Als je op netwerk setup klikt, dan krijg je een overzichtje van welk IP-adres of welke machine van wie welke IP-adres heeft gekregen. En daarboven ook instructies voor hoe je daarin moet loggen met Secure Shell. Ik kan het zelf voordoen voor Secure Shell en voor Putty. Ja. Kijk. Onder infrastructure, network setup. Het eerste wat je moet doen voor Secure Shell is de ngn.pem downloaden. Dat is de private key. Dat is de private key. Putty gebruikers de ngn.ppk. Dus dat doe ik nu maar even. Koppeling opslaan als ngn.pem. Dan de permissies goed zetten, hè? Anders vindt Secure Shell het niet goed. En dan kan je die gebruiken door middel van deze regel. En dan vervang je het publieke IP-adres dus door het nummer wat je in deze lijst kan vinden. Ik ken deze host niet. Is deze fingerprint correct? Natuurlijk. ik kan het ook nog voordoen voor Putty. Permission denied. Ik zal het eerst voordoen. Putty, er is ook een link naar de Putty download pagina. Ik start hem even van de prompt. Putty. Dan onder het menuutje SSH out. Hier hoort die ngn.ppk. Heb ik die al gedownload? Nog niet, hè? Moet ik dat eerst maar even doen. Koppeling opslaan als ngn.ppk. Opslaan. Ik had hem al dus. Goed. Maakt niet uit. Putty. Rouse. Dit is hem. Oké. En dan ga ik hierboven het IP-adres van mijn computer. Maakt niet echt uit. Ik denk dat dit het is. Laten we even kijken. Ik zal het even in mijn scherm slepen. Hier weer hetzelfde, hè? De fingerprint, klopt dat? Ja hoor. En dan is het belangrijk dat je deze twee user nog een keer met de hand intypt. Nee, het is... het is vooral het font, denk ik, hè, wat moeilijk is. Dus kijk maar eens achterom. Het is echt helemaal niks. Oh ja. Het is
Maar goed. Maar het ging toch om het menu, hè, waar je die key in moest vullen en zo. Wat het belangrijkste is dat jullie op je eigen instantie in kunnen loggen. Dit zijn allemaal Amazon Virtual Machines waar we op werken. En de Amazon Virtual Machine waar je zo meteen op komt, dat is, die kun je ook gewoon later downloaden en vrijvragen voor jullie zien hoe je zo'n instantie mooi en clean krijgt. Wie is op dit moment nog niet ingelogd op zijn eigen machine? Zal ik gewoon langslopen? Ja. Hij vraagt over de key. Is het twee min user? Min user. Ja. Okay. En dan punt met PIM. Dat is heel goed.